Een rebelse droevenis dreef haar voort naar een vrijheid zonder vorm en maat. Naar de zee die haar begroet elke keer met dezelfde zekerheid. Wat is het verhaal? Hoe zo wat eens even, vraag ik maar even. Ja? Wat is het verhaal van Harlingen? Het is een zeehaven die naar buiten kijkt, naar de hele wereld, maar ook naar binnen. En het is onderdeel van Friesland, maar ook weer niet. En Harlingen is een soort, ik weet niet, een soort schilderij wat je met muziek kan invullen. Dus we zijn bijna 2 jaar bezig geweest om teksten van en over Harlingen in Harlingen op muziek te zetten. Van grijze klimop, stengel en verschimmeld stof loopt bij de stenen engelen